Notaris, neemt u plaats. Welkom iedereen, ook vanmiddag. Ik vraag u goed op te letten. U bent niet verplicht om antwoord te geven op vragen. Duidelijk? Okay. En uw advocaat is meegekomen, Sophia. Advocaat-generaal zit daar. Hij zal eerst zeggen waarvoor u terecht staat. Daar geef ik u nu de gelegenheid voor. Meneer de voorzitter, geacht college. Het eerste feit betreft de betrokkenheid bij de moord op de politicus Wiels op 5 mei 2013. Het lijkt mij dat het wel in confesso is. Het lijkt mij dat het wel in confesso is. Dat het geen kwestie van medeplegend is geweest, maar eerder een kwestie van medeplichtigheid. Feit 2 is het medeplegen van de moord op Raúl Martinez, die ook wel eens Bolle wordt genoemd. Feit 3 is illegaal vuurwapenbezit, want hij had thuis een aantal vuurwapens met munitie liggen. Het vierde feit is een atraco, gepleegd op 25 januari 2013. En het vijfde feit is wederom een atraco, deze keer gepleegd op 23 augustus 2013.